We hebben even een mooie donatie gedaan voor Syrië. Ik ben hier in de winkel, had een heel leuk gesprek over geld. Over de mooie biljetten. Dit is het oude biljet van Syrië. Heel erg verjaard. En hier deze klote satanisten, die dollars. En nu gaat hij even mooi voor Syrië een gebaar maken, want ik vind het heel vervelend ook dat ik hier niet eens geld kan wisselen in Turkije, wat ik nog heb vanuit Syrië. En dan zeggen ze ja, Syrië en Turkije zijn één, zeggen ze dan. Maar ja, dan moet je ook hun helpen, hun economie helpen, dat hun ook geld kunnen wisselen hier. Het zijn die kleine waaraan je ziet dat het nog een lange weg te wandelen is. Maar wij steunen Syrië overal waar we komen. Ben ik een ambassadeur voor de vrije Syrische mensen. Om hun te steunen en een mooi leven op te bouwen. Een mooi land op te bouwen.